Dit zit al wel waar ik ga slapen. Ben je het fietsboek? Ah, nee, Jij bent die Nelson? ik ben Nelson en Nelson wordt wakker. Ja, nou, kom binnen joh. Dit is in ons script. Oh jezus, kom maar. Nou jongens, dit is ons script. Ik kan daar slapen bij de track drink shit. Oh ja, Dit zijn gewoon bedden, je weet toch, kan je lekker pitten. De muziek, je weet toch? is echt wel vet man, echt. Eerst tanden poetsen en dan gaan we slapen. Kom. Ja man. Oh, lekker tanden poetsen! Goed Nelson. Oh, leuk. Oh, jij hebt echt vies piemel. Wie? En jij? Met mijn snee. Ja. Oh, nee, schoon piemel. Oh, hier is een piemel. Oké. Lekkere klets. Nou jongens, nu is het leuk genoeg geweest. Nu gaan we slapen. En als het kiet komt dan. Nee, oké, nee. Dat rusten jongens.